Ik zou niet weten in hoeveel plakboeken ik sta. En ik denk dat het maar goed is ook dat ik dat niet weet. Want dan word je helemaal gek. Ik laat je nu even nadenken, maar dat zijn er heel veel, denk ik. Want als je kijkt hoeveel... Duizenden. Ja, want echt iedereen gaat altijd, waar dan ook, met jou op de foto. Ik snap er eigenlijk ook niks van, hè, met die grote dikke kop van me. Ja, ik ben blij dat het gebeurt. Tuurlijk. Ik heb de laatste 2 weken zijn we naar Griekenland geweest. Ik heb daarna, toen werd het hier heel mooi weer, heb ik nog een paar keer op mijn sloep gevaren. Dus ja, maar dit is al genieten op zich. Dit is nog steeds zomer, dit. Superleuk. Ja, want jij bent zowel een mooi weerman als een sneeuwman, hè? Ik vind alles wat met water te maken heeft, of het nou bevroren water of warm water van de zon is, vind ik prima. Ja. Ik heb toevallig, hadden we van de week de agenda doorgekeken voor het najaar. Het is niet normaal. Nieuwe plaat komt eraan, 8 oktober. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. En we gaan iets totaal nieuws doen. We gaan iets heel anders doen dan wat we in het verleden gedaan hebben. Dus spannende periode. Zoals nu heel veel mensen weten, ben ik ooit begonnen als drummer. De muziek van mijn ouders, die hebben mij achter het drumstel gezet. Maar diezelfde muziek hebben me ook laten zingen. Toen ben ik gestopt met drummen. En die tijd, die muziek, daar zijn we nu mee bezig. En dat wordt zo gaaf. Je wordt er ook helemaal enthousiast van als je erover vertelt. Ah, je moet het horen. Het wordt helemaal te gek. De Manscaped die wordt op dit moment heel veel gebruikt om planningen te maken voor de nieuwe plaat. Ik heb toevallig van de week weer met F.M. van Hoevelaak daar gezeten met de producer. En ja, er zijn mooie plannen uitgekomen. Het wordt gaaf. Het wordt heel gaaf. Wat heb je er eigenlijk om je nek hangen qua kettingje? Het lijkt wel een beetje op het teken van Prince, maar dat is het niet. Het is de T van Tessa en van Tom, van mijn vrouw en mijn zoon. En alle andere letters van de kinderen. Ja, Kroes heeft er 5. Dus ik heb een groot dingetje om mijn nek hangen.